Welcome. This is the energy vibration latent for all Leo, Sun, Moon, and Rising signs. Bedankt voor de likes en de shares en de steun voor de jaar 2016. Dit is de laatste maand van 2016 en we hebben de element van water en de vibration van de gehangde man. Als we bekijken de maan, de kleur van aqua is hier en het is fantastisch. De nummer 3 is hier en voor jullie is enthusiastic. Dus jullie moeten echt opkijken naar de nieuwe jaar, want daar zie je wel best wel verandering in je leven komen. We hebben de energy vibration van de harde, as the cosmic energy is de harde. En dit is fantastisch. En daarbij de raad van fortune, wat is de algemeen energy is. Dit is goed voor jullie vuurmensen, vanwege dat het gaat je wel helpen. Veel kansen en deuren gaat open voor jullie. Als we bekijken, je eerste week heb je mee te maken met de element van de hart en de vibration van the world. En dit is best wel goed. Als we bekijken, even verder, de world gaat aan je brengen beoordeling. En het is goed als beoordeling is hier vanwege doordat door beoordeling kan je jezelf beter zien door bepaalde situatie. En dat is best wel goed. In de tweede week heb je de element van de lucht energy en de vibration van de zotte. En de zot is hier en hij neemt je op een beter plekje in je leven en je krijgt de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is dat je zit in je hoofd om te denken als allerlei gedachten gaat door je hoofd. En loslaten. Je kan even aan iets nadenken, maar je bracht gewoon een negative energy binnen. Als we kijken de derde week hebben wij de energy van de aarde en de vibration van de hermit. En dit is fantastisch vanwege doordat een groep van mensen komt in je leven om je te helpen. Als ik bekijk, die Aerophant brengt je de 8 van wands. En de energie van de 8 van wands. Wat dat zegt voor jullie is dat je krijgt veel informatie snel achter elkaar naar je te komen. En deze zijn goede informatie, oké? Dus in 2 dagen, 2 weken of zo zal je gewoon goede terugkoppeling brengen. Want je begint de maand met de beoordeling. Dus dit is best wel goed voor jullie in de derde weken. Als we kijken de vierde weken hebben wij de element van vuur, which is fantastisch. En we hebben de vibration van de dove. Prettige feestdagen. Dit is een geweldige energie voor jullie in de vierde weken. Want in de vierde weken, wat de dove brengt voor jou is de has van pentacles. En dit is fantastisch. En this is it. Je hoeft nergens over te zorgen. Je moet gewoon even vragen wat je wil, niet wat je wil niet. So de as van pentacles komt in. En dit is de energie van de duivel. Dat zit jullie te sturen. En de 8 van pentacles is best wel goed. Dus als je hebt iets mee te maken met je gezondheid, whatever dingen. De 8 van pentacles. Breng gewoon de energy vibration. Dat het komt allemaal goed. Als we kijken de vijfde en laatste week van de maand, we hebben de energie van de vuur en we hebben de vibration van de sekwagen. Dat is your energy. Dat is de laatste maand van de laatste week van de maand is een fantastisch prachtige maand voor jullie, want je krijgt daardoor de 3 van cups en feestje. Iets is gebeurd en je zit daar te veren. Je viert iets in de laatste week. Het is eind van het jaar en dit is fantastisch. Dus ik kan dat sommige van jullie hebben gewoon een krachtig, leuke jaar gehad. En je zit het eind van het jaar om te vieren, om de nieuwe jaar binnen te bereiken. Als ik bekijk je algemeen, je overal view van de maand. Je krijgt beoordeling op de eerste week, maar het is best wel goed. Vanwege doordat de tweede week heb je de 9 van de zwaarde. En de 9 van de zwaarde, het is gewoon die energie van, je bent, weet je, je zit met te veel dingen in je hoofd. Laat me los. Alles komt goed. Dan in de derde week heb je de energie van de 8 van staven. En de 8 van staven is gewoon heel
felbrikt komt naar je toe. In 2 dagen, 2 weken of 2 maanden ga je gewoon goede brik. Dat komt van de beoordeling. En de 4e week krijg je de has van Pentacles. Dus je hebt geen zorgen te maken in de week van kerst. Als we bekijken de laatste week, je hebt de 3 van Cups. En dit is gewoon een algemeen goede energy vibration voor jullie, Leo, in de maand van december. Je focus in de maand van december is de ridder van Pentacles. En dit is wel fantastisch, want de ridder van Pentacles, dat betekent dat je zit over na te denken aan verandering in je leven om te maken. Maar ook, je krijgt het gevoel dat je krijgt gewoon een stabiel financiële situatie in je leven. En dit is gewoon fantastisch. Voor alle mensen die zou een personal lezing voor de jaar 2017 kan je aanmelden aan onze site. En ik wens jullie allemaal prettige feestdagen in de maand. En ik wens jullie een goed jaarwisseling. En ik spreek je volgende maand. Welcome. This is de laatste laatste week van de december 2016. En het is de week nummer 52. Nou, ik wens jullie de allerbeste wensen en een prettige jaarwisseling. En bedankt voor de terugkomst, de steun, de support. Delen deze video's en het is fantastisch. Niet vergeten, even kijk, als je hebt spullen dat je hebt niet voor een jaar gedragen of zo, geef ik even weg aan mensen. Omdat de laatste tijd hier in Nederland, er is veel mensen die hebben spullen nodig. Het is kerst niet vergeten om even wat om te geven. Het is een moeilijke tijd voor sommige mensen, dus deel even wat met andere mensen. Als ik kijk eens even verder, hebben wij die energy vibration van de orbs en we hebben de energy van de seraphim angels. En normaal, ik laat de kaart daar. De seraphim engels zijn fantastisch engels. Als je bent een vrouw en je houdt gewoon van gerust rond jou, vraag altijd op de seraphim angels. En de engels van de seraphim zal je gewoon steunen in deze tijd, oké? Het is een prachtige tijd om ze even binnen te riepen. Als we bekijken die energie van de goddesses, we hebben de energie van je manen. En zij is een Brazilian African goddesses. En zij grant je je winst, oké? Dus dat is deze goddess komt op op 31 december. En zij grant je gewoon een winst voor de nieuwjaar. So it says, ze helpen je je winsten te manifesteren voor de nieuwe jaar. Dus dit is een fantastic goddess voor iedereen hier mee te werken met. Volgende energie dat ik heb, het is die energie van Lashim. En Lashim is ook een goddess. Lashim brengt financial abundance in je leven. Ze laat altijd de flow van financial abundance in je leven. Dat betekent dat je altijd geld in je leven. Zij brengt dat energie van je financiële situatie. Dus het is best wel leuk. Het is een Hindoe goddess. Het is eigenlijk een ascendance master. Dus gebruik Lashim in december, omdat zij is een heel goede goddess die ascendance master of goddess, hoe help jij? Omdat die energie van je winsten zal ze doorbrengen. Als we bekijken die andere energie, hebben wij die energie van de Archangel Metatron van de Atlantiënse engels. En hij is fantastisch. Je moet altijd, als je riep hem op, vraagt hem om de oranje ray, oranje en golden ray te flow door jou, oké?
Dat is zo fantastisch. Je voelt jezelf zo lekker. En als jij even één wens, een miracle, een miraculous oplossing naar situatie in je leven, vraag hij, want hij helpt je daarmee. Hij is ook een Ascendance Masters en hij is ook een engel van Atlantis. Als we bekijken de laatste en final energy, dat is die energie van de lucht energy. En dit is fantastisch vanwege doordat we zijn in de laatste maand van de jaar. En dat is wanneer we kunnen spoelen manifesteren in ons leven. En dan pas in de spring, in de voorjaar, dan zie je wel dat winst en je droom begint uit te komen. Dus vraag gewoon de lucht om engel, liefde en vrede te stralen aan iedereen. En dat is fantastisch. Je hoeft geen cadeau te geven als je hebt de geld niet. Maar je kan even vragen om vrede in de wereld. Je kan even vragen om vrede in Nederland. Je kan even vragen dat iedereen heeft wat te eten in Nederland. Je kan even vragen om iets goed voor humanity, voor de mensheid. En dat is ook iets wat je krijgt, gewoon iets terug van de universe als je vraagt zulke dingen. Ik ga zeggen tegen jullie, ik stuur jullie heel veel liefde. En ik wens jullie een heel prettige Santa Claus, voor wie vieren Santa Claus. En een heel fijne kerst en een gelukkige jaarwisseling. En ik spreek jullie volgende jaar. Namaste.